Essentia, die diamante. Van Emma's keukentje. Vind je die mooi? Ja. Goedemorgen en welkom bij deze nieuwe vlog. Zoals je ziet is het al zaterdag en ik heb niks gefilmd. Bewust, ik ben gewoon nog steeds niet de oude. Ik zeg het nu al een paar vlogs. Helaas, ik ben super moe en ik ben wel, wat ik in de vorige vlog zei, bezig met wat groene smoothies en van die ijzerrijke limonade. Het mag nog niet baten. Dus ik heb gewoon deze week rustig aangedaan. Wel gewoon gewerkt, maar als ik dan thuis was, heb ik gewoon echt gedaan waar ik behoefte aan had. En ik had niet zoveel behoefte dus om de camera vast te pakken. Maar dit weekend wel, het lijkt me leuk. De vlog gaat dus iets anders eruit zien dan normaal. Dat vind ik echt super balen. Daar heb ik best wel mee gezeten, maar ik dacht ja, ik doe gewoon even wat dan voor mijn lichaam goed voelt. En in mijn hoofd denk ik ja maar. Maar dat is dan even niet anders. Hoe het eruit gaat zien is als volgt. Ik begin zo dadelijk met een wasparfum. Deel 1. Ik ga het even in twee delen spitsen, anders is het denk ik te lang. Dus deel 1. Ik heb alle geurtjes getest en je gaat nu dus mijn mening van alle geurtjes zien. Dan ga je een shoplog zien. Ik heb voor Emma een hele zomergarderobe aangeschaft. Ik heb bij H&M wat dingen besteld, bij Zara wat dingen besteld en via Vinted. En ik denk dat je nu alleen de Zara dingen gaat zien. Want die komt als het goed is vandaag binnen. En die andere pakketjes, dat duurt wat langer, dus die komen dan nog. Die ga ik echt laten zien aan jullie. Oh, ik vind dit namelijk zo leuk. Dus een Zara unboxing van Emma's kleertjes en een shoplog van kleren die ik heb mogen uitzoeken bij Chiquel. Heel erg leuk. Dan ga je zien dat we hopelijk, als het doorgaat, vanmiddag gaan kringlopen. We gaan naar een aantal kringloopwinkels. En het leek me leuk om dat te filmen. En daar ga je dus ook lekker wat van zien. Dan krijg je weer deel 2 van het wasparfum review met mijn uiteindelijke mening. En als allerlaatst ga je eindelijk, hier wachten jullie misschien ook niet, maar ik wacht hier al heel lang op, gaan we eindelijk het keukentje van Emma afmaken. Dus, dat is hoe de vlog eruit ziet. Ik denk weinig sfeerbeelden, weinig tussenbeelden van gewoon hè, van die huistuin- en keukenbeelden die ik juist heel leuk vind in mijn vlogs. Die ga je nu even wat minder zien. Hopelijk volgende week weer. En anders komt dat echt ooit wel weer. Ik hoop dat je alsnog geniet. En abonneer als je dat nog niet hebt gedaan en je vindt mijn vlogs wel leuk. Dat je helpt mij gewoon. Net als duimpjes omhoog en reacties. Dat helpt ook gewoon super erg voor mijn zichtbaarheid op YouTube. Dus doe dat. Als je de video leuk vindt natuurlijk. En dan gaan we nu kijken naar de wasparfum review. Ik heb gisteren wasparfum binnengekregen. Een heleboel geuren die ik dus ga testen. 12 geuren en ik heb daar volgens mij 20 euro voor betaald. Uit mijn hoofd. En ik heb de eerste wasparfum gebruikt. Dat is namelijk deze. Aquamarina. Aquamarina. Hij deed me een beetje denken aan Zwitser. I like that. Zeker voor Emma's kleertjes. Maar goed, we wassen onze kleren allemaal samen. Dus of ik het voor mijn eigen kleren wat vind, dat weet ik dus nog niet. Ik ga de was uit de wasmachine halen. Dus ik ga het eruit halen en kijken. Nee, hij is niet aangegaan. Wat een domper. Hij is niet aangegaan. Ga ik het nu even doen. Dit was Aquamarina. En ik vind het een lekkere geur. Ondertussen ruik ik even aan mijn was. Ik heb het dus wel nat geroogd. Ik heb het nu opgehangen. Het is wel subtieler. Want ik vond het nat vrij heftig. Toen dacht ik, daar moet ik echt minder van in doen. Ik vind het een lekkere geur. Het is, ja, ik weet het niet zo goed jongens. Dit is echt lastig. Het is een lekkere geur. Wel fris, maar een beetje met een, ik wil zeggen met een rauw randje of zo. Maar ik kan, ja, ik weet het niet helemaal. Het is wel lekker, maar niet de geur waar ik echt op zoek naar ben. Ik ben echt op zoek naar die ultieme schone wasgeur. Snap je wat ik bedoel? De Pearl geur is lekker. Hij doet me een beetje denken aan Aquamarina. Maar dan iets frisser. Klein beetje zoeter ook misschien. Ik vind het zo lastig geur omschrijven. Deze geef ik een 7,5. Aquamarina een 7. Ik ga nog niet te hoog, want wie weet wat er nog gaat komen. Ik ga nu voor, ik ga blind kiezen. Deze. Diamante. Volgens mij is het allemaal Spaans. Diamante. Essentia di diamante.
Oké, de twee diamanten wassen zijn gedaan. En I like it. Het is een iets scherpere geur. Kan ik dat zeggen? Wel lekker. Ik denk iets minder dan de vorige. Nu ga ik voor. Ik heb weer blind gepakt. Smeraldo. Het zijn allemaal edelstenen volgens mij. Dus ik ben benieuwd. Ik dacht, ik gebruik even mijn spiegelreflexcamera, want die kan ik dan hier laten. Mijn vlogcamera gaat altijd overal mee naartoe. Dus vandaar dat het beeld misschien wat mooier is. Ik heb namelijk twee geuren met jullie te bespreken. Ik ga even op zoek naar dingen die ik heb gewassen met de parfum. Want eerst hebben we die steen, hoe heet die ook alweer? Smeraldo. Die ruik ik dus niet zo goed. Die vind ik namelijk niet zo sterk ruiken. Ik ruik heel in de verte ruik ik wel dat het extra, iets extra fris ruikt. Frisser dan normaal. Maar niet iets heel sterks. Dus die geef ik een 5. En ik heb lavendel gebruikt. Want ik ging ons beddengoed en Emma's beddengoed heb ik verwisseld en schoon of gewassen. Dus ik dacht, hoe lekker is het om dan lavendel te gebruiken? Slapen misschien extra lekker. Dus ik ga even ruiken. Op een of andere manier ruik ik deze ook niet zo. Hé? Kan dit nou? Oh ja, wel een klein beetje hier. Maar ik vind niet echt lavendel. Best wel een scherpe geur of zo. Want ik had dan het liefst... Ja, dan kunnen ze misschien ook niet namaken in de wuk. Het liefst had ik gewoon gehad alsof het net was dat je zo'n zakje met lavendel, weet je wel, bij je wasgoed hebt gehouden. Maar goed, dat is misschien ook te veel gevraagd voor zoiets. Ik geef deze denk ik... Kijk, het is niet vies, maar het is ook niet heel sterk en pure lavendelgeur. Een 6. En dan ga ik nu een nieuwe kiezen voor de volgende was. Ik was elke dag 1 was en nu heb ik het beddengoed dus gewassen en doe ik er 2 per dag. Welke gaat het worden? Welke gaat het worden? Ik kijk niet in het schermpje. Deze. Argan. Ik ben heel benieuwd. Als ik aan argan denk, denk ik vooral aan olie. En heeft olie echt een geur? We gaan erachter komen. Ik heb 2 geuren gebruikt. Argan en agaat. En beide ruik ik niet zo in de was. Dus dat is jammer. Die geven dus ook beide een 5. Want bij die agaat rook het eerst een beetje kruidig. Maar ik vind het toch meevallen. Dus dat is jammer. Het lijkt wel of ik met de 2 beste ben begonnen. Want die roken wel heel sterk. Of de 3. Het heeft te denken 3. Die roken dus wel heel sterk. Waarvan ik de 2e tot nu toe het lekkerst vond. Ik heb nog 4 geuren over. Dus ik hoop dat bij deze een lekkere tussen zit. Ik ga nu voor deze. Marsiglia. Marsiglia. Zo. Mijn haar zit weer wild. Maar ik had het even leuk ingevlochten. Maar ja, dat houdt niet zo. Met al die babyhaartjes die ik nog heb van Emma's bevalling. Van bijna 2 jaar geleden. Maar goed, dat terzijde. Ik heb een shoplog. En ik dacht dat een Zara pakketje binnen zou komen vandaag. Misschien komt die nog wel. Maar ik heb wel het H&M pakketje van Emma al binnen. Dus die ga ik laten zien. En ik begin met 4 dingetjes voor mezelf. Ik mocht weer wat uitzoeken bij Chiquelle. En Chiquelle is een superleuke webshop. Ik mag daar af en toe wel eens wat uitzoeken. En dan heb ik ook altijd een kortingscode voor jullie. Die heb ik ook dit keer weer. Elise20 geloof ik. Maar ik zet het even in beeld en in de beschrijving. Mocht je daar willen shoppen. Ik zag heel veel mooie jurken ook. En heel veel leuke tops. Ik vind Chiquelle kwalitatief heel goed. Dus ja, dat is leuk. Shop vooral. En wat ik heb gekocht zijn een paar one size fits all producten. Ik vind dat altijd wel leuk om uit te kiezen. Zodat jullie dan ook kunnen kijken. Ja, one size fits all. We weten allemaal dat dat niet altijd opgaat. En aangezien ik best wel groot ben. Ik ben 1,86 meter. Ik draag qua bovenkleding ML. Maar vaker L dan M. En mijn broeken XL. Dus dan weet je het ongeveer ter referentie wat ik normaal draag. Ik begin eerst heel even met het item dat niet one size fits all is. Dit item kocht ik in L. Is namelijk deze mooie basic top. Mooi, Emma? Ja. Jurk. En dit is een top. Geen jurk. Maar wel mooi, hè? Hij is een beetje... Joppen. Oh, een beetje met zo'n geribbeld
stofje. En het chillen is dat hij dus bij de borsten, ik weet niet of je het kan zien, een dubbele laag heeft. Dus dan zou je hem ook zonder hemdje kunnen dragen. Misschien wel zelfs zonder BH, als je je daar prettig bij voelt. Dus dan schijnt hij daar niet door. Heel erg leuk. Dan een item waar ik heel blij mee ben. Ik vind deze heel leuk. Dit is namelijk dit overslagtopje. En weer van zo'n wit geribbeld stofje. Maar dan wel iets steviger. Of ja, steviger dan die ander. En er zitten twee koorden aan. Die kan je om je middel knopen. En dit is al, dit zit gewoon vast. Dus je hoeft jezelf niet te wrappen. En dat vind ik wel fijn. Want als je het zelf moet doen, dan zit het vaak net niet mooi. En dit zit gewoon vast. Heel erg mooi. En deze, die rekt super uit. Dus ik denk echt wel dat dit een one size fits all kan zijn. Tot op zekere hoogte natuurlijk. Maar ik denk zeker wel S, M, L. XL zou dit wel kunnen passen. Dus heel erg leuk. Dan een item, die moet ik binnenstebuiten halen. Dit is deze top. Dit is ook een one size fits all. Hij ziet er wat klein uit, maar hij rekt wel heel erg goed mee. En het model had hem ook strak. En hij zat bij mij ook strak, wat leuk is. Maar misschien had ik hem toch wat losser, leuker gevonden. Ja, dus ik weet nog niet helemaal wat ik hiervan vind. Maar ik denk dat dit heel leuk is met een blouseje eronder. En dat dan een lange blouse, dat blouseje er nog onderuit komt lang. Misschien wel als jurk. Maar ik ben nog niet helemaal uit wat ik hiervan vind. Ik vind niet wat ik ervan vind, want ik vind hem geweldig. Wat rood en roze. En dit is een beetje beige. Vind ik echt geweldig. Ik vind hem heel leuk, maar ik ben nog niet uit over hoe ik hem vind staan. En of ik hem echt ga dragen. Maar ik vind dit echt heel leuk. Die kleurencombinaties, het patroontje. En dan heb ik ook een trui gevraagd. Want ik zag deze en ik dacht, die kleur en dat motiefje. En ik dacht, ik wil hem gewoon hebben. Wat ik altijd leuk vind bij Chiquelle, ik kan zeggen het leuke van Chiquelle is, die truien zien er altijd uit en komen ze binnen. En dan denk ik, nee, dit gaat jeuken. Niet normaal. Ik kan daar niet heel goed tegen als truien jeuken. Maar die truien die zijn zo zacht altijd. Ik weet niet hoe ze het doen, maar ze jeuken dus nooit. Deze ook. Hij ziet er echt uit als zo'n kriebeltrui. Maar dat is dus niet. Ik vind hem heel leuk. Hij heeft ook steentjes. En eerst wist ik niet zo goed wat ik daarvan zou vinden. Maar dat vind ik ook heel erg leuk. En toen ik hem aan had. Die mouwen. Het zijn lekkere pofmouwen. Lange mouwen. Ze vallen bij mij lang. Dat is een wonder. En ja, ik vind hem echt geweldig. Dit is dus ook een one size fits all. Kan ik me ook wel in vinden dat het one size fits all is. Tot op zekere hoogte. Maar stel je bent heel klein. Dan zijn die mouwen wel denk ik te lang. Dus ja, dat is dan eventjes de vraag. Ik vond hem heel leuk. En misschien op koude zomerdagen. Die komen er vast nog aan. En anders voor komend najaar weer. En dat is wat ik van Chiquelle heb gekregen. Dus dankjewel Chiquelle. Ik ben heel blij mee. Gaat dat jullie gaan me vast nog zien dragen. Vergeet niet de kortingscode ook. En dan gaan we nu door naar het pakketje van H&M. Volgens mij heb ik vier dingen besteld uit mijn hoofd. Ja, een broekje. Badpakje en jurkje. Oké, ik begin even met... Dit is voor jou, Emma. Met een dun broekje. Ik dacht, je hebt van die dagen dat je denkt, ja, een skinny jeans vind ik net te warm. En een korte broek vind ik dan weer net te overdreven. Dus ik dacht, dan is misschien zo'n dunnig broekje wel leuk. En die hadden ze best veel bij H&M. Maar heel veel met schreeuwerige patroontjes die ik net niet mooi vond. En toen zag ik deze. Gewoon een kaki groene kleur. Ik dacht, dit is leuk met gewoon een basic shirt erop. Fans eronder of misschien wel sandaaltjes. Dus deze vond ik er heel schattig uitzien. Eerste item. Dan deze. Oh, deze vind ik zo schattig. En dit is denk ik ook lekker als het echt heel warm is. 40 graden. Dat gaan we vast weer krijgen. Met gewoon alleen een romper. Vind je hem mooi? Vind je hem mooi? En deze heb ik in 98 gekocht. Dus deze kan misschien... Ja, Emma heeft een beetje 92, 98. Bij Zara bestel ik alles 98. En bij andere winkels, ik vind dat best wel lastig. Doe ik altijd maar wat. Maar die vind ik ook heel erg leuk. Dan... Deze kon ik ook niet laten. Een badpak. Emma heeft een badpak. Die heb ik tweedehands via Vinted gekocht. Die komt oorspronkelijk ook van H&M. Wit met allemaal bloemetjes. Heel schattig. En nu zag ik deze... Oh, I can't. Emma, kijk eens. Vind je die mooi? Ja, een handdoek. Wat staat erop? Aardbeien. Aardbeien? Nee, appel. Nee, appel. Appel, ja.
Oh, ik vond deze zo leuk. Ik zag hem en ik dacht, ik moet hem hebben. Ze heeft een badpak. Maar goed, als het echt warm is, zijn twee badpakken ook niet weg. Niet verkeerd, zeg maar. Is dat ook wel handig? Dan ga je de ene dag zwemmen en heb je hem niet de volgende dag weer uit de was. Toch? Dus ik vind deze ook heel leuk. Kijk ook of dit kleurtje Emma staat eigenlijk. En dan, Emma, heeft mama nog een zomerjurk voor jou. Bloemen. Ja, met bloemen. Die ziet er echt klein uit. Die moet ik dan wel even passen. Die ziet er heel klein uit. Kijk, het is met bloemen en dit zo. Ik weet niet hoe dit heet, maar dit is weer helemaal terug. En ik vind dat super leuk. Bloemen. Bloemen, vind je mooi? Hello, my days. Ja. Yeah. Doe dus even kijken of die past. En anders ga ik gewoon een andere bestellen. Want ik wilde voor mezelf ook nog even bij... Bloemetjes, ja. Ik wilde voor mezelf ook wat bij H&M bestellen. Maar ik dacht, ik wacht daarmee tot dit binnen is. En dan kan ik het passen terugsturen en misschien iets anders bestellen. Dat is de shoplog. En hierna ga je nog zien van Zara. Want als die nog binnenkomt. En anders gaan we door naar de kringloop. Ik ben de vlog aan het editen. En de Zara bestelling komt binnen. In een roze zak. Hoe leuk. Dit is allemaal voor Emma. Oh, dit is als eerste tuinbroekie. Oh, dit is zo leuk. En deze kleur staat daar ook super mooi. Oh, dan komt je twee zakjes. Ik dacht, dit is lekker. Hij is wel dik. Ik had hem iets dunner verwacht. Ik had een beetje zo'n hydrofiele stof verwacht. Maar het is echt wel een... Ja, kan je niet zo goed zien. Een dikke stof. Maar alsnog denk ik wel heel lekker. Deze vind ik echt heel leuk. Dan. Dit shirtje. Kijk hoe leuk. Met bloempjes. En dan van die ruffeltjes helemaal bijna door naar onder. En ik dacht, dit is leuk op wat koudere dagen. Met een spijkerbroekje. Maar ook bijvoorbeeld met een kort broekje. Heel leuk. Dan. Dit shirtje. Die is mega groot. Hij lijkt heel groot, maar het is wel gewoon de maat waarvan ik de andere ook heb. Dus ik weet even niet wat ik hiermee doe. Ga ik even kijken. Sarah heeft zulke leuke dingen. Kijk. Dit is echt een luchtig stofje ook. Die mouwtjes zo en aardbeien. Emma's dol op aardbeien. Die vind ik ook heel leuk. Wederom met een jeans of met een kort broekje. Maar dit kan ook bijvoorbeeld leuk onder een tuinbroekje of zo. Dan deze. En hier zag ik haar eigenlijk al meteen in spelen toen ik hem op de site zag. Dit is echt wel als het super warm weer is. Maar kijk. Een badstof. Playsuitje. Echt zo leuk. En deze kleur staat Emma ook super mooi. Die vind ik echt heel mooi bij haar staan. Dus. Oh, I love it. I love it. Zo leuk. Ah. Weer terug naar de video. Dit is het jasje dat ik kocht. Beetje crème kleurig. Dat is leuk als zomerjas. Maar het kan eventueel ook als ja, extra jasje. Als je een beetje laagjes draagt. Ik vind hem heel mooi. Heel chic eruit zien. Ook de knopen. Kijk, dit zijn de knopen van hier. En op het zakje zit dit. Dus die ga ik heel even wassen. En dan kan ik hem aan. En de tweede aankoop van deze vaas. Deze vond ik heel mooi. Ik denk dat het super leuk is. Met tulpen. De goede vaas. En deze leek me wel heel erg leuk. En ik hou van zulke witte vaas. Dat vind ik leuk bij ons interieur staan. Deze was 2,50. En de jas 1 euro. Ik weet niet of ik dat al had gezegd. Dus goed geslaagd. En dan ga je nu naar het tweede deel van de wasparfum review kijken. Daar ben ik weer met de nieuwe was. Maar eerst. Die vorige geur. Ik vind hem gewoon niet lekker. Het ruikt letterlijk naar zo'n citronella kaars. Weet je wel? Die dan muggen bij te houden. Kan lekker zijn natuurlijk, maar... Nee. Nee, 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 nee. Nee. Die geef ik wel een 4. Een 4. Sorry. Maar er gaat weer een nieuw wasje in. De zwarte was deze keer. Lekker Daniels onderbroek in beeld. En welke kleur gaat het zijn? Deze. Circoon. Circonia.
denk ik. Dus ik hoop dat dit wel een lekkere was. Want ik merkte die eerste drie vond ik lekker. Maar van die tweede het allerlekkerste. Toen een aantal niet lekker of kroken ze niet goed. Dus ik hoop dan dat de laatste ook weer lekker zijn. Tijd voor een nieuwe was. Met een nieuwe geur. Het gaat worden Diamond Diamante e Bamboo. Bamboe diamant. We gaan het meemaken. De vorige vond ik niet heel sterk, maar ook niet heel erg geurig. Hoor je Daniel zingen? Ik geef hem een 6. Het was oké. Maar het was niet het. Dus hopelijk is de diamante bamboe wat. Ik heb hem aangezet en dit zou een winnaar kunnen zijn. Maar eerst moet het gewassen zijn en ook droog zijn. Want dan is die geur toch weer anders dan als hij nat is. Dus ik spreek jullie nu eigenlijk de clip hierna. Toch geen winnaar, jongens. Het is gewoon net te kruidig. Wat super lekker kan zijn, maar niet wat ik wil. Dus ik heb nog 2 te gaan. Dus ik hoop echt dat daar een lekkere tussen zit. Ik ga van nu voor Dolce Linea Baby. Dit zou wel kunnen zijn waar ik naar op zoek ben. Minder kruidig misschien. Let's hope for the best. De laatste geur is aan de beurt. Oké, de vorige geur was lekker. Zeker lekker. Bijna deed me denken aan een parfum. Maar ik weet niet of het helemaal de geur is die ik altijd bij me wil dragen. Dus ik geef hem een 8. We gaan nu de laatste geur proberen. Energia. Energia. Ik film even met mijn telefoon, want mijn batterij van mijn camera is leeg. Maar jullie willen natuurlijk een conclusie van de wasparfum review. En degene die ik het allerlekkerste vond, zijn er 2. Dat was de Pearl. Die vond ik heel lekker en een beetje kruidig. Dus ik denk dat ik dat in de winter bijvoorbeeld heel lekker vind. En Dolce Lina Baby vond ik ook heel lekker. Dat was bijna een parfumachtig. En ik zei net dat ik het niet helemaal onze geur vond. Maar Daniel had laatst een shirt aan die daarmee was gewassen. En ik vond het super lekker. Dus misschien is dat een winnaar. Maar het is niet dus de echte wasgeur. Als je snapt wat ik bedoel. Ik ben benieuwd of je een van deze geuren wel eens hebt geprobeerd. Laat het weten. En ik zal ook even een linkje in de beschrijving doen naar deze was. Dit pakket, zeg maar. Als je het ook wilt testen. Dan gaan we nu door naar het keukentje. Nu, zoals beloofd, de reveal van Emma's keukentje. Zo leuk. Ik ga het laten zien. Je zag al een glimp. Maar ik ga even een paar stappen achteruit. Kan ik hem in zich heel vloggen. Oké, there we go. 1, 2, 3. Nou, het ziet er nu een beetje. De zon is er bijna onder. Maar dit is Emma's keukentje. Ik zal maar even van boven tot onder langs gaan. Deze plantjes kocht ik bij IKEA. Eentje daarvan staat ook in het poppenhuis. De mixer. Jaloers, die wil ik zelf ook zo'n mixer. Maar dan een echte. Die kocht ik bij Kruidvat. Dan heb ik in dit vakje leuk deze theepot gezet. Die had ik, mijn moeder had die nog staan thuis. Dus die vind ik wel heel erg leuk. Hij doet me een beetje op mevrouw Theepot uit Assepoester denken. Of Belle & Beast, sorry. Dan heb ik hier het koffiezetapparaat. Daar kan Emma lekker koffie voor mama zetten. Dan hebben we hier 4 haakjes. Want ik heb 4 van die kopjes. Maar Emma heeft er al mee gespeeld. Dus die moet ik nog even opsnorren straks. Dus hier hangen 4 van die kopjes. Heel leuk. Behangetje is van Bloom Rush. Rush, bloem, bloem. Nou, daar is ook een muur en een kamer mee. Dus dat is weer heel erg leuk. Dit mandje vond ik super leuk. Die is van IKEA. Daar kan ze groentjes of fruitjes in doen. Nou, leek me wel leuk. Pannetje heb ik tweedehands gevonden in een kringloop. En dit is goud gespuit. Wat een hel was dat, maar het is gelukt. We hebben uiteindelijk de spuitverf van Action gebruikt met de primer ook. En dat werkt super goed. De handgreepjes komen van Gamma. Deze heb ik leeg. Want ik vind het een soort oven. Of een, ik weet niet helemaal. Die vind ik dat hij een beetje leeg moet blijven ofzo. Dan kan ze er iets in bakken. Terwijl dit is ook een soort oven magnetronachtig. Dus ja, lastig. Ik weet het nog niet. Maar hier hebben we haar hele servies.
Oh, er is al enthousiast mee gespeeld. Maar zo, zeven, hoe wordt het een beetje? Hier staan bordjes en bakjes. Allemaal in die kleuren. Ook van de kopjes. Dus geel, roze, blauw en groen. Daar hebben ze ook dingetjes, kopjes van. En schoteltjes. En bordjes. Dus kan ze eten koken. Superleuk. Deze vond ik heel erg leuk. Van de Hema. En dan heb ik hier nog een tweedehands pannetje. De broodrooster. Die is echt leuk. Want kijk. Kan je dus echt die in laten lanceren. Ik denk dat Emma dat ook wel leuk gaat vinden. En dan heb ik een rietenmandje met dingetjes. Dit, zoals honing en boter en nog een kopje bloem en suiker, zeg maar. Dat hoorde allemaal bij die setjes van Kruidvat. En ik heb bij Sostrain en Grenen theezakjes gekocht. Ik vind deze echt te leuk. Dus kan Emma lekker ook thee maken. Hieronder, ideaal, dit zag ik bij iemand op Pinterest, zijn deze bakjes. De bakjes komen van Sostrain en Grenen en de groente en fruit kocht ik tweedehands. Een soort etalage fruit, zo stond het in de advertentie. Nou, ik had een beetje geordend beter. Dus daar kan Emma lekker mee koken en spelen. En dan kan ze ook een beetje leren hoe het allemaal heet en hoe het eruit ziet en zo. Ik vind het wel belangrijk dat het een beetje op het echt lijkt voor nu. Omdat ze echt nog in die fase is om dat te ontdekken. Wat heet nou wat? Wat is nou een appel? Wat is nou een peer? Dan vind ik dit wel fijn in plaats van heel mooi houten speelgoed. Wat dan eigenlijk niet lijkt op het echte. Dus dat, ja, dat is gewoon lastig om dan te leren. Dus dat is het keukentje. En ik ben er heel erg blij mee. En Emma ook. Die heeft er vandaag al meerdere keren mee gespeeld. Kopjes koffie gemaakt en kopjes thee. Dus dat is heel erg leuk. En dan wil ik met dit leuke nieuws van het keukentje de vlog afsluiten. Nogmaals, sorry dat het niet zo is als dat je normaal van mij gewend bent. Volgende week ga je wel weer lekker veel sfeerbeelden zien. Als het lukt wil ik naar de kapper. En ik wil het weer kort. En ja, ik hoop dat je deze vlog leuk vond. En ik zie je volgende week. Doeg! Op Whitebag Jewelry staat trouwens een hele leuke winactie. Dus die moet je even checken. Kan je bedels winnen, maar je kan ook vernoemd worden. Dus check it out. Alles staat in de beschrijving. Tot volgende week!